Lieve mensen, afgelopen donderdag was het Hemelvaartsdag. En op Hemelvaartsdag moet ik vaak denken aan dat kunstwerk in Gees, wat u zo dadelijk in beeld kunt zien. Kunst, wat kan kunst ons toch helpen om te verbeelden of om te voelen wat eigenlijk niet in woorden gezegd kan worden. Kunst met verbeeldingskracht van dat wat onzegbaar en onzichtbaar is. En er is ook een lied, Stairway to Heaven. Oorspronkelijk is dat een lied van Led Zeppelin, maar ik heb een hele mooie, althans dat vind ik, uitvoering gevonden die gezongen wordt door Nicky Jacobs en haar band of de muzikanten om haar heen. En daar gaan we eerst naar kijken en luisteren. Nicht genjot, was weist, was es heißt Gold, und sie kauft sich auf Fissbank in Himmel. Ach, sie kommt früher hin, wenn sie's noch jung hat ihn, kriegt sie das noch, was sie bängt mit dem Wort. Nicht kapiert, sie ist klink, nur sie ist schwach in die Frau. Leben ein taschlich Jid, singt der Chazen sein Lied, amol jeder Gedank und Charote. Dein Fissbank geht im Himmel her.
Und sie kauft sich auf die Bank in Himmel. Afgelopen week was ik ook bezig met een korte meditatie voor het programma Veurdepreek op Radio Drenthe. Deze meditatie is als volgt. Laatst sprak ik iemand op de sterfdag van haar dochter. Ze vertelde over een hanger die ze draagt, gemaakt van de ringen van haar dochter. Zo is zij altijd bij haar. Een verhaal over verbondenheid door de dood heen. Afgelopen donderdag was het Hemelvaartsdag. We kennen ongetwijfeld allemaal het verhaal. Over Jezus die samen met zijn vrienden naar de top van een berg gaat en dan aan hun zicht onttrokken wordt. Ten hemel gaat, als je het heel feitelijk uitdrukt. Een mens die zo bijzonder was en is, verdient niet alleen een bijzonder geboorte- en stervensverhaal, maar ook een blijf bij ons verhaal. Niet alles van waarde is zichtbaar, niet alles van waarde is aanraakbaar. En ook niet alles van waarde is deelbaar. Als ik het verhaal van Hemelvaart lees, dan denk ik ook aan de vele uitvaarten die ik mocht begeleiden. Aan al die keren dat een familie afscheid neemt van het lichaam van de overledene, door weg te lopen van het graf, doordat er een gordijn voor de kist wordt geschoven, of de rouwauto met het lichaam wegrijdt. Wat er dan in jezelf gebeurt, is niet te delen, is zo van jezelf. En zo zijn er in ons leven veel meer dingen die ten diepste zo van onszelf zijn, dat ze niet te delen zijn. Heel veel van iemand houden bijvoorbeeld, of je heel gelukkig voelen of heel erg verdrietig. Niet kunnen delen kan heel eenzaam zijn. Een woord dat vaak een negatieve bijklank heeft. Eenzaamheid waartegen gestreden moet worden. Ik begrijp het wel hoor, maar in die sfeer van we gaan het oplossen, we zullen er tegen strijden, wordt vaak vergeten dat er aan eenzaamheid ook altijd een kant zit die bij het leven hoort. Die hoort bij het moeten leven met de onvolmaaktheid van ons bestaan, met het missen van mensen of dingen die zo belangrijk voor ons zijn geweest. Als ik dat in mijn eigen leven ervaar, dan is mijn troost en houvast dat er die ene eeuwige is die het wel weet hoe ik me voel, bij wie ik altijd welkom ben, zonder oordeel of voorwaarde. Moeilijk om uit te leggen, maar dat hoeft ook niet, want dan zou het zomaar kapot geredeneerd kunnen worden. Niet alles van waarde is zichtbaar, tastbaar of uitlegbaar. Dat is wat het verhaal van Hemelvaart mij leert. Dat wat mij ten diepste helpt, is niet afhankelijk van mensen of van een geloof volgens de regels, maar van iets in mij dat altijd met me meegaat. Jezus noemde dat zijn hemelse Vader, een lijntje onzichtbaar en niet te verklaren. Al een tijdje heb ik een abonnement op de gedichtentuin van Margreet Jansen. Zij schrijft prachtige gedichten over rouw en verlies en elke maand krijg ik een gedicht. Als je op internet zoekt naar gedichtentuin of naar zilveren sleutels, vind je haar. Ik kreeg van haar toestemming om het volgende gedicht te gebruiken, met als titel Lijntje naar de hemel. Hoe passend bij dat verhaal van Hemelvaart en bij dat kunstwerk uit Gees. Aan een dunne draad van heimwee rijg ik tranen van verdriet. Ik knoop er hoop en zachtheid door, maar dat zie je bijna niet. Een klein en kwetsbaar gouden slotje houdt de eindjes bij elkaar. Kettentje volhouden van dat ik koester en bewaar. Het draagt jouw liefde en mijn leegte, het omarmt hoe ik je mis en herinnert aan een samen dat veilig en onbreekbaar is. Met schakeltjes van licht en donker en pareltjes van zoete pijn, om en om, zodat mijn rouwen elke dag zichzelf kan zijn. Het slotje twijfelt in mijn handen,
Soms mag het open, soms ook niet. Lijntje, naar de hoge hemel, dwars door tranen van verdriet. Lieve mensen, ik wens ons allemaal dat lijntje toe, in de stilte van onze ziel. Be still my soul, the Lord is on thy side. With patience bear thy cross of grief or pain. Leave to thy God to order and provide. In every change, He faithful will remain. Be still, my soul, thy best, thy heavenly friend. Through thorny ways leads to a joyful end. Be still my soul, be still. Thy God doth undertake the future as He has the past. Thy hope, Thy confidence, let nothing shake. All now mysterious shall be bright at last. Be still, my soul, the waves and winds still know His voice who rule them while He dwells below. Be still.